Ik ga je vandaag de meest simpele methode vertellen om 20 kilo af te vallen. Zoals jullie misschien weten, ben ik op het moment zelf bezig om 20 kilo te verliezen. Ik ben inmiddels 12 kilo kwijt. Dus dat gaat prima. En ik zal mijn methode vertellen hoe ik werk. Kijk, in de personal training studio hier in de sportschool krijg ik heel vaak mensen die zeggen: joh Raymond, ik ga starten. Wat is de beste methode om af te slanken? Er bestaat één beste methode, laat ik het zo zeggen. Ik wil eigenlijk geen zeggen, maar er staat één beste methode. En dat is simpelweg de methode die bij jou past. Kijk, als ik jou een voedingsschema mee gegeven, prima als je een hardcore bodybuilder bent en je hebt ijzeren discipline. Prima. Kunnen we gewoon een voedingsschema maken en zorgen dat je daaraan houdt. Maar goed, dat gaat voor 99,9% van de bevolking gewoon niet op. Als hier een gemiddelde man, een gemiddelde vrouw komt van pak een beet een jaar of 30, 40. En die zegt: Raymond, ik wil afvallen. Dan moeten we kijken naar wat die persoon makkelijk vindt, wat die persoon lekker vindt, zodat die persoon de vrijheid heeft. Want ik heb er niks aan als je bij mij komt trainen en je verliest in een half jaar, ik noem wat, 20 kilo. Dat is leuk. Alleen als het jaar erop er weer bij is, dan heb ik mijn werk niet volbracht. Dus ik zou graag willen dat ik iemand een methode meegeef die gewoon een leven lang werkt. Zodat ze de komende 30 jaar nog zeggen: nou, Raymond heeft mij een keer geholpen en die methode werkt. En die methode is een methode die ik zelf gebruik. Heel makkelijk. Wat ik persoonlijk doe, ik bereken hoeveel calorieën mijn lichaam nodig heeft. Nou, dat zijn er op het moment ongeveer 3000. En dan kijk ik naar wat mijn eet- en leefgewoonte is. Ik ben iemand die houdt van ontbijten. En ik ben iemand die houdt van een flinke portie avondeten en een snackje daarna. Mijn middageten, maar die kan ik nog wel eens overslaan. Of dan ben ik gewoon aan het werk, dan ben ik druk. Is voor mij niet zo belangrijk. Er zijn ook mensen die zeggen: joh, ik vind ontbijten helemaal niks, dat sla ik over. En middageten vind ik super belangrijk. Nou, ik heb 3000 calorieën te besteden en ik weet dat mijn avondeten flink is. Dus voor mijn avondeten reken ik 1000 calorieën, dat is een derde van mijn dag. Dan vervolgens neem ik mijn ontbijt. Daar neem ik om en nabij de 800 calorieën en een avondsnack, ongeveer 200 calorieën. En alles wat over is, plus minus 1000, die gebruik ik als middageten. En als jij precies weet, hè, je staat op en je weet, nou, noem wat, je bent een vrouw en je rekent op ongeveer 500 calorieën voor je ontbijt. Dan sta je op en dan denk je op die ochtend: wat zal ik eens eten? Ja, dat voedingsschema gaf aan, een bakje Brinta. Maar ja, pff, dat heb ik nou even vandaag geen zin in, hoor. Dat heb ik nou al heel de week gegeten. Ik neem even wat anders. Prima. Als jij uit je hoofd weet: joh, ik pak twee pistoletjes, om en bij de 110 calorieën per stuk. Dan zit je dus aan 220. Nou, dat zal ik er eens op doen. Misschien een beetje slankie, misschien een beetje eieren, noem maar op. Je tikt twee eieren erop. Dan weet je dat je ongeveer 400 calorieën hebt gegeten. Als je die dag onthoudt: joh, ik heb nog 100 calorieën over voor mijn ontbijt. En je gaat middag eten en je herhaalt hetzelfde trucje. Prima, dan val je binnen no time af. Het is natuurlijk wel vervelend dat je wat moet leren. En dat is het. Het gaat niet vanzelf. Je moet er wat moeite in stoppen en je moet goed weten welke producten je eet. En dat is ook de reden dat alle leden hier, dat die altijd van mij gewoon de voeding in moeten vullen. Zodat ze zelf weten: joh, wat eet ik nou eigenlijk per dag? Dus, schrijf het voor jezelf op. Welke maaltijden vind jij belangrijk? Hoeveel calorieën mag je per dag eten? En verdeel je aantal calorieën over je dag heen. En heb je nooit meer een voedingsschema nodig. En de komende 30 jaar ben jij gewoon tevreden met je lichaam en val je als een raket af. Wil je nog meer van zulke soort video's zien? Neem eens een kijkje op mijn kanaal. Dit was Raymond Schultz, tot strek.nl. Ignite your fire and grow stronger.